Doe dan trouwens wel wat. Bram, kijk. En de boeren die hebben. Ik heb meestal Bram. Maar heet ik doet. Nee, goed. Ja, wat staat? Wat wil voor je? Hé, Job! Ja, Petrasol. Andras Pontus, Job! Andras Pontus! Tonton est fic, dus Melin Kelbe, also bain! Lucas Penarpon en het Gwedigof, et Fondal Dour! Ah, ja, klein meus, ha. Triest, hè. Oh, koop daar niet! Oh, die gaf een keet met brader gelachen, die wil zien. Ja, die raken duur, Job, die raken duur. Maar die raken mais zo power, col va zonto, et des quid de zarvement, des noirs, Palermo vraiment, et des quid va zonto col. Peor, nakke dat was in kreeg, wil zien. Dan aan, il est fétu, dan ze, hier pakken hier prodro. En dit is een bouw, waar ze naar kan, die raken duur. Ja, peor, a kemer aan de trist. En de trist, ja. Bon, ou alors identis, quoi là, zogon kan, don tokos. Ja, klevet me se klan hier tinti man bon. Gwaldol vodei mahat, klevet de bain di was. Koop daar niet, dat zo achen en op. Oh ja, miluriu, miluriu. Basse zuren, en narhan genau, also kuse der trees, in arbel. En daar zijn maar goed. Wat ik niet heunti, maar ja gonto kom zo vloer dan tinti maribon. A te, ebo bartroes, a je dagprijs. Ja, daar laat ik nagaan. Ach, het is ook pot fin, me mestra. Oh! Daar ga je dan in! Wat triest! Oh, triste amara recueillone, ja! Ja? Triest, ik ben aan de hand nog! Oh, reed ik hier wow! Ik klas 6 bende in blaboeren! Wie zei? Die kan nog plagen mee! Ik koes gewoon een point grave terre dans la glace partout changer dans le gaine! Ah! Wel, kom weer in mee mijn bolen! Maar ik kan niet zoals ik ben naar boelen! Ja, hadden dat goed af bolenu. Ja, a domme zei Vitra. En dan moet ik efficace dat drinken gaan neer. Ride was toen ik bij de geer. Pelé, vraiment. Et dan ruse, dan ruse graag wel toch, ja. Lara istimi, meer een vegen, hè. Hé, hoe triest, ja! Triest! Redris ook, hè! Tonto Ifik! Die geest, Tonto Ifik als op bain! die geest, Pelé pescava en aan de brouwen, hè. Met Petra Wieland. Plegar is dat ben. A t-shirt. A man doe wat dat zo lagen. Met Petra zo wareren, hè. Hé, hoe triest! Tonto Ifik! Tonto Ifik als op bain! Ben, ja, Lucas Penarpon en het Gwedigof! Ik totaal aan doen! Ik kan niet. Ik hoor het aan doen.
dentro. Ja, krijgen we een lage pihi? Me nini wa tinti, me wa olare, e bzon chale wascousket. Oh, 3000 malchance. Il fait que de Peter Roy, ik kan dat Rimi. Nee, ik heb die uit voor mijn binnen de domzol. Droeg wa hedeno, rak me sal, hoe bet war fres. Oh, Jerusalem, me squasket war vaimo. En es dat zee, oh, Michel, brave da fres. Doragol. Oh, Tinti. Oh, Tinti. Tinti, guys. Oh, Tinti, mia cara. Rebrazing. Oh, dis waskin den dal. Men dan man niet maken dan trouw in of las. Het is zo die, oké. Ik laat schandaal gooien. Als triple dus op point dan, dan ga ik gewoon het gaan du. En dan gooi je weer kuus uit de stoel. Laat je dan du. Athene, Hudase, o klasklakke dan niet da gusket, da rimade, tintigees. A zo sodawa, wanneer dit change, betra man raf om een droholo. Oh, Tinti. Tinti, guys. An alhoe. Oh, Tinti. An alhoe, ha, penon zober, ha. Oh ja, ja. Gavet mus. Tinti. Sap. Huejen zo var dadal, o tiver amant, a beptu, me ha da ze ha dadal dit met pelezoer mouchouer. Ja, pelezoer mouchouer. Ja. We zouden er niet om die, ja, adem was een prijs, was een stel grijs op, zo'n moessoer. God was daar, maar gooi aan alle niet. Maar stel grijs op! Maar hoe aan die stel je vliegen? Kamer de pis! Dus que zeggen dan nog maar een prijs? We zeggen nee! We zeggen nee, die stuur! Ah, triest hebben we dat. Zerum varnita. La waren dra benagt deit dan. Oh, Tinti, guys. Pil gaan dan doen, Tinti, mia cara. Wat den in zo cozy het ginauwe hand. Ik leef een kind om wisten. Toch goed? Amon. Bon,
Handover laisse adare. Qualche bon. Ma vetrouz gant an nor o tigeri, ne pon ne met wasken net pe obertrouz gant an dra bennak. Oh, ya. Allez, keta. C'est grave. Ah, du gehst mir schon mal stecken gehen. Quello ultima. Ja, maar dan gaan we gewoon. Ja, Oh. ja. Maar dan trouwen ze. Maar zand is droegen in Tubenak. Zo van mag je dat wel troelen als de glas karmedessi. Niet bij jou neer, maar we lagen het in palegjes rond de macht van Benak. Met dessen? Ja? Met dessen? Vet dessen en ik maak niet met dat kast dat duurt op verre. Dan merkante. Mijn cœur chez lui, le met dessen. Medicine en dan dat ik très mal in beau. Maar, fais la gari. Fais la gari. Bien sûr. Puur het duel vraiment. Niet zo van dat glas kom meer dan. Waar was het te voor me daar? Ik in casa, PV, om dus een drabenak. Allee, ik ken voor. Ja, maar kinderboer was nelle. Apotros. Kinderboer binnen stoel en daar. Ja, toch maar heren, maar hamaraden. Dus ne met toch, mestra. A deux David de Hano. A oui, zo pot travail, mestra. A brenner wie soms het in. Ja. Tegen dat 3 miljoen. A te gant da rima del tintigez a te. Oh! Klak. La kan met mijn handen daar auto's. Dat beeld niet hebben dat ramen in de straat. Almeno che costume dalla cadilla placa, non Maar kijk, je zegt dat buur niet even, je prest bien nog. A peso tenet de leo skrivet gant Jacques Rioux a Roc ar Brezel. Anti satanazet de la maison hantée. C'est une mettez ces voix à un temps, puur de que deux dans l'arrière, il fallait mettre tout le monde. Mais c'est cool de vous, il y a toch. C'est tu, Yeshu.